Para convertir San Nicolás en capital cultural de Aruba, haya énfasis que proyecto de Aruba Murals. Muralla na San Nicolás haya un toque colorido y da un ambiente y una dimensión nuevo y alegre na área. Aruba Murals Project tem de duas fases, que entre outras significa estímulo de desarrollo cultural que tem na San Nicolás. Además, é evidente uma forma para promover arte público. Um artista de Aruba que também vai na Holanda mostra vontade própria para colaborar no projeto aqui na área de San Nicolás, Nicholas Store, para apreciar seu trabalho. E mesmo dá uma ideia de como atender que projeto aqui. Nou, het was goed, heel erg relaxed. We zijn begonnen met de muren schoon te maken en daarna de grondverf erop te zetten, zeg maar de achtergrond. En eigenlijk het ging voorspoedig, het ging sneller dan ik dacht. Ik had gedacht morgen ook nog de hele dag bezig te zijn. Maar ja, in principe zijn we klaar. Morgen een paar kleine touch-ups en dan is het gedaan. Ik had zelf contact opgenomen, maar het duurde een beetje lang zeg maar, voordat ik met de juiste man in contact ben gekomen. Zeg maar. Uiteindelijk, toen ik met Robert in contact kwam, toen ging eigenlijk alles in een stroomversnelling. Alles was mogelijk, doe wat je wil. Nou, dat heel erg goed. Ik hoop dat dit weer een start is voor het vervolg van het project. Vorig jaar hebben ze een deel gedaan. Het wordt tijd om eigenlijk alles vol te zetten en het op te fleuren, zeg maar. Alle mensen die voorbij komen, ze stoppen, ze maken een praatje, weet je, zijn allemaal blij en heel enthousiast van jullie maken wat moois van, weet je, ga zo door. Dus nu is het zaak voor Robert om te zorgen dat de rest van het project gaat rollen en de volgende keer dat ik hier kom, dat tot daar alles volgespoten is, weet je, of geverfd, of het maakt niet uit, weet je wel, als het maar kleurrijk is. El acercamiento aquí te muestra el enfoque arriba importancia de arte, cultura, social y educativo para el desarrollo de Aruba, pero no por perder de vista la relevancia del proyecto MES para subrayar la fuerza y el potencial de arte y cultura.